Een goede namiddag allemaal. Gaat het nog? Ik ben de voorlaatste spreker, dus jullie kunnen rustig ademen. Wij willen jullie heel graag iets vertellen met een volledig consortium, want ik spreek hier niet alleen in naam van PXL, maar we willen graag krachten bundelen om duurzaam wijntoerisme uit te bouwen. En ik hoorde daar straks iemand zeggen, als ik nog één keer de term duurzaam hoor, dan wandel ik naar buiten. Blijf alsjeblieft nog zitten, want dit is misschien toch wel de moeite waard. Ik hoorde ook grensoverschrijdend van Karel. Ja, wij hebben het over de grenzen heen genoemd. Ik weet niet of Karel nog hier is. Nee, omdat wij ook met die term grensoverschrijdend aan het knoeien waren. Ik heb vandaag ook termen gehoord als verbinden en samenwerken. Wel, laat ik dat nu allemaal heel mooi in één cuvée gieten en daar een fijne blend van maken en jullie meenemen. Wacht, hè. Ik ga ook met die klikker proberen te werken. Voilà. Wij willen graag naar een grensoverschrijdende wijnstraat, waarin dat we niet alleen over de landsgrenzen gaan, maar ook de verbinding willen gaan opzoeken en communiceren rond een gemeenschappelijk toeristisch product. Dat past perfect binnen deze tijdsgeest, want iedereen is op zoek naar beleving. En ik denk dat wij hier vandaag wel iets heel moois hebben om die beleving verder uit te bouwen. De bouwstenen zijn er. We hebben horeca die dat geïnteresseerd is in onze lokale wijnen. We hebben fantastische wijnen, fantastische wijnmakers. We hebben toeristische ervaringen daar rond. We zitten ook al met een stukje landschapsbeleving. En we hebben ook cultureel erfgoed, wat we daarvoor kunnen gaan inzetten. Als we die allemaal samen in één pot gooien, dan komen we eigenlijk tot dit geheel. En we hebben er straks een kaartje gezien van de BOB's. Ja, dat ligt ook wel een beetje op die route. Hè. We hoeven het wiel niet opnieuw uit te gaan vinden. Dat heb ik vandaag ook gehoord van onze deputé van toerisme. De kracht zit soms gewoon in het met een andere bril kijken naar hetgene wat er vandaag al voorhanden is. En we willen dus eigenlijk ons mooie Hageland gaan verbinden met Haspengouw en dan ook nog doorsteken naar Nederlands-Limburg. Dus van Vlaams-Brabant over Limburg naar Nederlands-Limburg hebben we eigenlijk heel wat wijndomeinen liggen en heel wat wijnactiviteiten daar rond die we kunnen gaan bundelen. We hebben ook een fietsroutenetwerk, we hebben al gehoord van wijnwandelroutes. Wel, waarom dat niet samen gaan verankeren in één mooi synergetisch geheel? Want dan hebben we ook een wijnidentiteit. Een verhaal dat we kunnen gaan brengen naar een internationale toerist. En dat internationale mag zelfs tussen haakjes, want ook hier onze lokale burgers en toeristen hebben ondertussen de weg gevonden naar onze mooie regio. En daar valt heel wat te ontdekken. Jullie zien dat we met een hele troep van partners zijn. Die staan daar rechtsonder. We gaan samenwerken met de toeristische diensten van Vlaams-Brabant, Visit Limburg en Visit Zuid-Limburg. We hebben ook Herita, die met hun erfgoedsites hele mooie toegangspoorten hebben die we straks verder kunnen gaan uitbouwen. En ik ga ze even laten zien. Ook aan de Nederlandse zijde hebben we daar heel wat. Dus we hebben het kasteel van Leuth, we hebben het kasteel van Horst, we hebben de abdij van Rolduc, we hebben de stroopfabriek in Borgloon, we hebben een heel mooi pand in Meersen wat straks uitgebouwd gaat worden. Een voormalige brouwerij die helemaal in het teken van wijnbouw kan uitgebouwd worden. En we hebben ook in Gulpen een toeristisch centrum waar we straks een wijnbeleving, ervaring kunnen gaan aanbieden. Dit worden eigenlijk onze toegangspoorten met mooie wijnetalagewanden waar we het hele wijnstraatverhaal uit de doeken gaan doen en van waaruit dat wij kunnen gaan doorsluizen, dus die toerist en die burger gaan doorschuiven naar geïnteresseerde wijnbouwers en wijnactiviteiten allerhande. Zodat die persoon of die groep op ontdekking kan gaan in die regio en ook de aansluitende provincies verder kan gaan ontdekken. Dat kan in één route, dat is een volledig wijnweekend dan. Dat kan ook in etappes, dat laten we volledig vrij. Hoe willen we dat nu gaan aanpakken? Wel, ik heb deze ochtend een klein sprongetje gemaakt op mijn stoel. Davy zat langs mij en die heeft dat gemerkt. Want ik heb eindelijk de officiële go gekregen dat we met dit idee mogen starten. Dus ik kan eindelijk vrij uitspreken. We willen eerst een wijnidentiteitsoefening gaan doen. En als ik de eerdere sprekers hoorde vandaag, dan denk ik dat dat misschien ook wel een goede oefening is om daar ondersteunend te gaan werken. We willen dat niet alleen gaan doen. We gaan dat uiteraard samen met de sector doen. En de bedoeling is om te gaan kijken van cultuurhistorisch, hebben wij op die 3 plekken of die 3 provincies een wijnverleden? Hoe kunnen we dat nu naar boven halen? We willen ook gaan kijken van wie is er vandaag actief en wie wil zijn schouders daarmee onderzetten? Wat is de identiteit die we vandaag al hebben?
En natuurlijk moeten we ook toekomstgericht gaan kijken, want als we over 30 jaar nog deftig aan wijnbouw willen gaan doen, dan kunnen we daar nu maar beter al goed over nadenken en een rode draad samen gaan uitstippelen. Ik zeg heel duidelijk samen, want samen kom je verder. Het duurt misschien iets langer. Ik kan er ook over meepraten, want dit project op de wereld zetten heeft ons 1,5 jaar geduurd om het goedgekeurd te krijgen. Ja, ik zeg dat met enig cynisme. Degenen die mij kennen, die weten dat we daar ruim de tijd voor hebben moeten uittrekken. Maar we gaan straks ook wel die oefening grondig doen, zodat we die wijnidentiteitsoefening van het verleden tot in de toekomst over die 3 provincies de rode draad in kaart hebben en ook de identiteitsverschillen. Want als toerist is het wel heel leuk om in Vlaams-Brabant 1 stukje mee te nemen en het bredere plaatje mee te hebben, maar dan ook in Borgloon iets anders te gaan ontdekken en in Gulpen nog eens iets anders. Er zijn voldoende identiteitsverschillen of DNA-verschillen, maar we hebben 1 grote rode draad die ons allen bindt. We gaan dat doen door de grensoverschrijdende wijnstraat effectief uit te bouwen. Je mag je aan een wijnroute verwachten met bordjes. We gaan de bestaande producten die er zijn bij die toeristische dienst een stukje herwerken in het kader van die nieuwe wijnstraat. We gaan de nodige positionering en promotie daarvoor voorzien. En we gaan een toolkit uitwerken voor iedereen die aan dat programma wil meewerken. Dus een mooie uniforme branding, markomverhaal waar dat de deelnemers aan kunnen gaan meewerken. Dat is 1 stukje. Aan de andere kant is het wel heel belangrijk dat wij vanuit de onderbuik iedereen mee hebben. En dat is dat wijnecosysteem. We kunnen nu een fantastische grensoverschrijdende wijnstraat gaan uitbouwen, maar als er straks niemand meedoet van hier uit de sector, ja, dan is dat wel een heel eenzaam en leeg verhaal. Dus we willen eigenlijk gaan kijken van ja, wat leeft er vandaag, welke kennisuitwisseling gaan doen, stakeholders gaan samenbrengen om nieuwe verbindingen, nieuwe lussen, nieuwe productontwikkeling en dergelijke meer op te kunnen zetten. En onze rol is dan eigenlijk gewoon vooral faciliteren en het stukje Markom ondersteunen. Dus dat zit aan de rechterkant van het verhaal. Omdat zo'n subsidietraject, want dit is een subsidietraject van 3 jaar, ja, na 3 jaar als de geldkraan dichtgaat, wordt dat soms wel al wat moeilijker. Oei, ik moet naar de tijd kijken. Of heb je die nu pas gestart? Ik ben er al over misschien. Ik heb nog 5 minuten. Oké, ça va. Goed. Waar zat ik in mijn verhaal? Ah ja, om te zorgen dat dat subsidieverhaal ook na 3 jaar nog staande blijft, hebben KU Leuven gevraagd om ons hele proces te monitoren en eigenlijk onze governance van in het begin mee op te volgen. Zodat, als die 3 jaar om zijn, wij onszelf daar een beetje terug kunnen uitheffen. Want ja, ik ben maar een onderzoeker vrije tijdseconomie en mijn verhaal stopt. Ik moet dan weer iets anders gaan doen. Maar we willen wel dat die identiteit blijft doorlopen. Dus we gaan daar van in het begin aan bouwen dat we een heel mooi ecosysteem hebben wat zelfredzaam is. En daar hebben we KU Leuven voor onder de arm genomen. Voilà. Wat dien ik dan nog daarbij te vertellen? Ja, onze wijnhubs die heb je gezien op het kaartje. Dat zijn onze erfgoedsites, onze toegangspoorten, waar dat wij mensen willen doorsluizen naar. Maar daarnaast spreken we ook over wijnstops. Ja, die term kan nog veranderen, het is maar een werktitel. Waarbij we wijndomeinen, wijnbezoekers, centra, RECA, allerlei activiteiten die dat vandaag al een gevestigde waarde zijn, eigenlijk mee willen trekken in dat grotere geheel, in die uniforme branding. Dat noemen we onze ambassadeurs. En daarnaast hebben we ook vandaag heel wat initiatieven gehoord rond wijnbeleving. We hebben de feesten gehoord, het fantastische lied, de wine trail en zo verder. Ook die initiatieven kunnen mee opgenomen worden in dat grotere geheel, zodat we één mooie uniforme uitstraling hebben naar de andere sectoren en naar de buitenwereld toe. En zo kunnen we werken aan een duurzame toekomst, zodat iedereen straks ook nog een deftige boterham kan verdienen in dat hele verhaal. Voilà, dat brengt me bij het einde van mijn verhaal. Dit is ons volledige team. En met deze groep, en ik ben heel blij dat er zoveel dames op staan, want ja, met alle respect, heren, ik vind het heel leuk met jullie samen te werken, maar in de wijnsector is het toch nog vooral een verhaal van heren. Hier zorgen wij voor wat tegenwicht. En als jullie met ons willen samenwerken, dan contacteer mij gerust. Hier is mijn e-mailadres en een QR-code om rechtstreeks naar mij te mailen. En dan hoor ik het heel graag. Dank u wel. Oh ja, misschien nog een warme oproep. Sorry, Menno, voordat jullie... Maandag hebben we ook de officiële kick-off van de Wijnstraat. Dan leggen we die met een brede waaier uit. En dan komt ook onze minister van Toerisme een toelichting geven waarom zij haar schouders mee onder dit project zet. Iedereen die nog geen activiteit heeft voorzien, op maandag namiddag welkom aan het Kasteel van Leuth om 13:30. Dank u.